Dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. De uitzending van december. En dat betekent dat wij over een maand, op 8 januari om precies te zijn, dan hebben we hier in Venray de uitreiking van de Venrayse ondernemersprijzen. En deze uitzending staat helemaal in het teken van die Venrayse ondernemersprijzen. Op die avond zullen er 2 prijzen worden uitgereikt. De Loek Nelissen prijs, uitgereikt door de hoofdjury. Maar natuurlijk ook de Rabobank Publieksprijs. Het publiek zal dus gaan stemmen welke ondernemer er met die prestigieuze prijs vandoor gaat. Nou, en zo'n avond, dat kost een hele hoop organisatie. En vanavond spreken we met een aantal mensen van die organisatie om eens te luisteren hoe dat nou in zijn werk gaat. En als eerste hier aan tafel een nieuw gezicht uit die organisatie. En dat is, ja, ik zeg het toch op zijn Venrays, Frank Lassen. Dag Frank. Hi. Ja, ik zei al, je bent één van de nieuwe gezichten in de organisatie, want er is nogal wat veranderd. Want ja, behalve dat jij nieuw bent, wie zijn er nog meer nieuw in de organisatie? 2/3 van de organisatie is vernieuwd, dus een behoorlijke omslag in 1 jaar tijd. Ja. Maar inderdaad, we hebben een nieuwe voorzitter, Joost van der Weijden. We hebben een nieuwe PR, die komt straks nog hier aan tafel, Ja. Sanne de Muller. We hebben verder het programma, mensen zijn veranderd en daar ben ik één van. En de andere is Lilian Vollenberg. Ja. Dus jij verantwoordelijk voor het programma? Ja. Mooi. Frank, kun je nog wat meer vertellen over die organisatie? Hoe gaat dat nou in zijn werk? Het organiseren van die ondernemersprijzen, ieder jaar maar weer. Ja, hij is al een aantal jaren, een behoorlijk aantal jaren. We hebben in Venray een groot aantal Venrayse ondernemersverenigingen. En die Venrayse ondernemersverenigingen hebben op een gegeven moment besloten om een prijs uit te gaan reiken jaarlijks aan de beste ondernemer van dat jaar. En zij hebben daar een organisatie voor in het leven geroepen en dat zijn wij met 6 mensen. En die worden binnen de kaders die die verenigingen hebben aangegeven, organiseren zij de Venrayse Ondernemersprijs. En daar zitten behoorlijk wat facetten aan en dat organiseren wij. Ja, hoe bevalt het tot nu toe, deze rol? Heel leuk. Het is weer een nieuwe rol en een nieuwe organisatie. Met andere dingen die weer boven komen, maar ook een aantal dingen die we vanuit het verleden en de ervaring die we in andere organisaties hebben opgedaan wel meenemen. Ja. Ja. Een van de dingen die blijft is dat de hele avond wordt opgehangen aan een thema. Ja. En het thema van dit jaar is onderscheidend vermogen. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, onderscheidend vermogen, het thema wordt jaarlijks door de jury bepaald. De jury die kiest een bepaald thema en dat is dit jaar onderscheidend vermogen. We leven natuurlijk in een markt, of in een wereld waarin veel transparantie is. Bedrijven kennen elkaar, je kent ook je concurrenten. En uiteindelijk verkoop je allemaal in principe hetzelfde product. Maar het gaat natuurlijk om de kunst om je te onderscheiden. Dus om uit die concurrentiemarkt toch je boven te drijven. En je te onderscheiden op bepaalde vermogens die jij in je hebt. En ja, ik zeg altijd, naast je product verkoop je altijd een stukje beleving. En het is de kunst om die beleving bij je klanten onder de aandacht te brengen waarom zij dan bij jouw product kiezen. En er zijn dit jaar 9 kandidaten, 9 bedrijven genomineerd. Hoe komt zo'n nominatie dan tot stand? Hoe gaat dat precies? De nominaties worden gedaan door de verenigingen zelf. Er zijn dit jaar, zoals je zegt, 9 kandidaten. Dus er zijn door 9 ondernemersverenigingen een kandidaat naar voren geschoven. Zijn er ook 9 verenigingen of zijn het er meer? Nee, er zijn er meer. We hebben dit jaar ook een nieuwe vereniging. Die heeft nog geen kandidaat naar voren geschoven. We willen het eerste jaar in de keuken meekijken. Hij heeft wel de intentie om ook volgend jaar een kandidaat naar voren te schuiven. Maar het moet ook een beetje passen in het thema zoals het is. Okay, dus maar dit jaar 9? Dit jaar 9. En dan gaat iedere vereniging zelf kijken welke welk lid van haar vereniging past bij het thema en die dragen zij dan voor aan de organisatie als kandidaat van hun vereniging. Ja. Ja, dames en heren, en dit jaar zijn dat er dus 9. En wij gaan die mensen, die kandidaten, wat beter leren kennen. U gaat zo meteen als eerste kijken naar Annemarie Gozes van Confiance Financieel Advies. Gevolgd door Ton en Marion Alders van Vera Venray. En daarna Trudy van Megen van Feed Design Lab. 10 jaar geleden ben ik Confiance Financieel Advies gestart. Waarom? Omdat ik mezelf wilde onderscheiden van de rest van de markt. Onderscheiden op basis van kennis.
maar zeer zeker ook onderscheiden op basis van open en eerlijk adviseren. Adviseren op basis van vertrouwen. Kijken naar wat voor u goed is. Als een van de weinige pensioenspecialisten in de regio kunt u bij ons terecht voor het regelen van uw pensioen. Ook kunt u bij ons terecht voor uw hypotheek. Als onafhankelijk erkend hypotheekadviseur zoeken we voor u de meest passende oplossing. Daarnaast zijn we ook gespecialiseerd in inkomensverzekeringen. Inkomensverzekeringen voor een zelfstandig ondernemer, maar ook inkomensverzekeringen voor werknemers. Daarnaast kunt u ook bij ons terecht voor het regelen van uw echtscheiding. Als familiemediator probeer ik dat samen met u in goede banen te leiden. Voor een persoonlijk advies zie ik u graag bij Confiance Financieel Advies. Wij leveren en monteren alle soorten binnen- en buitenzonweringen, rolluiken, horren en veranderdaken. Al onze producten zijn maatwerkproducten. Doordat wij ons zoveel mogelijk proberen te verplaatsen in u als klant, komen wij met een advies dat aansluit aan uw wensen. Door onze jarenlange ervaring zijn we in staat om te komen met creatieve oplossingen. Wilt u een goed advies, een maatwerkoplossing, een kwalitatief uitstekend product met de juiste prijs-kwaliteitverhouding, dan moet u bij Vera Venray zijn. In de afgelopen 50 jaar hebben we steeds weer bewezen een betrouwbare partner te zijn, zowel voor de particuliere als voor de zakelijke klanten. Al onze producten worden vakkundig gemonteerd door onze eigen VCA-gecertificeerde monteurs. Daarnaast hebben we een moderne showroom waar u van harte welkom bent om de diverse producten te komen bekijken. U kunt hier altijd terecht, ook zonder afspraak. Vera Venray, het beste tussen u en de zon. V-Design heeft een gloednieuwe proeffabriek tot haar beschikking, waar we kunnen testen met diervoeders en waar we mensen kunnen opleiden die graag willen werken in deze prachtige branche. Inmiddels zijn zo'n 60 bedrijven uit binnen- en buitenland aangesloten die samen willen werken aan de verbetering van voeders voor dieren. Zo werken we aan nieuwe grondstoffen die in Europa geteeld kunnen worden, zoals algen en insecten. Grondstoffen die ook een positieve invloed hebben op de gezondheid van dieren. Uw stukje vlees, uw ei, uw dagelijks glaasje melk komt van dieren die elke dag gevoerd moeten worden. Zoveel te zorgvuldiger wij dit voer maken, zoveel te beter en gezonder leven onze dieren en zoveel te gezondere producten krijgt u dagelijks op uw bord. Als we deze grondstoffen ook nog duurzaam produceren, met minder water, minder energie en minder transport, dan dragen we ook nog bij tot een betere wereld. Dat is waar V-Design Lab elke dag werk van maakt. Dames en heren, Sanne Mulder is dit jaar voor het eerst betrokken bij de organisatie en zij houdt zich met name bezig met de communicatie rondom het hele evenement. Dit moeten toch wel spannende weken voor jou zijn, Sanne, of niet? Ja, dat klopt. Het komt nu ook steeds dichterbij. En ook omdat het eerste jaar is voor mij natuurlijk. Net kerstvers van school en dan meteen in het ondernemerschap gedompeld eigenlijk. Ja, jij komt net van school? Ja, ik ben net voor deze zomer afgestudeerd. Dus ja. En nu meteen voor de leeuw gegooid bij de Venrayse Ondernemersprijzen. Ja, eigenlijk wel. Maar dat bevalt tot nu toe hartstikke goed. Dus, ja. Wat zijn jouw taken precies? Vertel eens. Nou, eigenlijk in een notendop zorg ik ervoor dat wanneer er nieuws is, dus bijvoorbeeld toen de genomineerden bekend werden, zorg ik ervoor dat dat de persberichten op het juiste moment op de juiste plek terechtkomen. Daarnaast zorg ik er ook voor dat deze persberichten up-to-date zijn op de website. Dus dat daar ook de juiste en de actuele informatie vermeld staat. En zoals in dit tijdperk heel belangrijk houd ik de social media bij. Waar voornamelijk activiteit op is als er ook daadwerkelijk iets speelt met de genomineerden of bijvoorbeeld met de jurydag wat is geweest. En dat is altijd leuk om te doen. Ja, dus jullie zijn te volgen op Facebook en Twitter, neem ik aan. Ja, inderdaad. Ja. En wat is de adresjes? Waar kunnen we zoeken? Eigenlijk gewoon op VOP Venray en dan kom je er vanzelf. Dan kom je er vanzelf. Ja. Begeleid je de genomineerden ook wat betreft de communicatie naar buiten? Doe je dat ook? In de algemene communicatie eigenlijk van de bedrijven die zij zelf voeren niet. Wel geven wij hun tips mee over hoe zij deze nominatie eigenlijk voor de Venrayse Ondernemersprijzen kunnen gebruiken.
voor hun eigen promotie. Dus in die zin geven wij ze tips over dat ze het bijvoorbeeld in hun e-mail kunnen verwerken. Dat ze hun nominatie bekend kunnen maken op de website, op hun eigen social media. En als ze daar hulp bij nodig hebben, dan ben ik altijd bereid te helpen. Maar tot nu toe is gebleken dat de huidige genomineerden daar heel goed zelf in zijn. Ja. Maar de begeleiding vanuit de organisatie is dus wel goed. Waar begeleiden jullie de kandidaten nog meer op? Nou, eigenlijk door het gehele traject hebben we ook een informatieavond gehad waarin wij eigenlijk toelichten welke aspecten belangrijk zijn, hoe het in zijn werk gaat, hoe het programma in elkaar steekt, bij wie ze hulp kunnen vragen, bij wie ze terecht kunnen voor specificaties, details eigenlijk. Ja, alles wat zij nodig hebben om het traject te doorlopen. Dus niks wordt aan het toeval overgelaten? Nee, dat is niet de bedoeling, nee. Je had het net al kort over het programma. Kun je al kort vertellen hoe dat eruit gaat zien? Wat we wel graag willen zeggen is dat het programma dit jaar om 7:30 begint in plaats van om 8:00. En we beginnen dan ook echt met een nieuwjaarsborrel en dan toosten we op het nieuwe jaar. En de genomineerden krijgen zelf 4 minuten om zichzelf te presenteren. En de rest van de invulling is natuurlijk nog een verrassing. Oké. En die 4 minuten die zijn wel, dat is heel strikt? Ja, klopt. Ja. Mooi is dat. Ik zou er bijna zo zelf naartoe willen. Dat lijkt me een mooi evenement. Kunnen mensen de kaarten bestellen trouwens? Mensen die geïnteresseerd zijn om daar eens een keer te gaan kijken? De kaarten die worden voornamelijk besteld of eigenlijk alleen maar besteld via de ondernemersverenigingen. Dus als er nog kaarten zijn, moeten ondernemers, de leden zich melden bij de ondernemersverenigingen en dan wordt dat via hen geregeld. Oké, dus de verkoop loopt niet via de kassa van de Schouwburg? Nee, inderdaad. Het gaat echt puur en alleen via de ondernemersvereniging. Oké, en dat is uitverkocht? Momenteel nog niet, maar de jaren leren dat het vrij snel gaat. Dus daar is de haast bij geboden. Oké, daar ben ik eigenlijk van overtuigd. Dankjewel. Goed. Dames en heren, een bijzondere avond dus, 8 januari aanstaande. 9 genomineerden. Dat zijn Mark Dekkers van Brownies & Downies, Rob en Dian van Dijk van LMP Rovadi en tot slot Rob van Gestel van BP Wel. Brownies & Downies, de unieke lunchroom van Venray. Bijzonder omdat wij alleen werken met mensen met een verstandelijke beperking die begeleid worden door onze begeleiders die hier werkzaam zijn. Ook uniek omdat wij werken met brood op eigen receptuur. Dus het brood dat u bij ons krijgt is nergens anders te vinden. En onze gerechten worden altijd vers bereid. Wat het mooie is dat onze gerechten met vol overgave en passie gebracht worden aan tafel door onze doelgroep, die elke dag met superveel enthousiasme weer komen werken. Ons onderscheidend vermogen is het plezier en de motivatie waarop onze medewerkers werken. En daarmee zijn wij ongelooflijk trots. In 2004 ben ik op 19-jarige leeftijd mijn bedrijf Rovadi begonnen. Rovadi is een landbouwmechanisatiebedrijf dat gericht is op de verkoop, onderhoud en reparatie van landbouwmachines. Door onderscheidend te zijn, hard te werken en vooruitstrevende blik is ons bedrijf in 10 jaar uitgegroeid tot een belangrijke speler in de markt. Door goed te luisteren naar de vraag uit de markt en gebruik te maken van de nieuwste technieken, ontwikkelen en produceren wij machines die perfect aansluiten bij de behoeftes van de klant. Door onze brede kennis en 24-uur service zijn wij ook in andere sectoren niet onopgemerkt gebleven. Er wordt al veel gebruik gemaakt van onze uitgebreide hydrauliekservice, bijvoorbeeld in de grondverzet, transport en industrie. Of het nu gaat om kleine reparaties, regulier onderhoud of complete revisies. Door continu te blijven innoveren en samen met ons team op al deze punten onderscheidend te zijn, gaan wij verder waar anderen stoppen. Hallo, mijn naam is Rob van Gestel. Ik ben 20 jaar werkzaam bij BP Wel als eigenaar. Wij hebben als onderscheidend vermogen echte verse koffie. Elk kopje koffie wordt vers gemalen en gemaakt. Elke dag worden verse bloemen gebracht. Daar komen mensen speciaal voor. We hebben tankpasjes wat niemand anders kan aanbieden, waar je met elk tankstation in heel Nederland mee kan tanken. En natuurlijk onze premium carwash, die vorig jaar helemaal nieuw gebouwd is. Daar kunnen zelfs busjes in van 2,80 hoog en 7 meter lang. We hebben een polishprogramma, dat moet je gewoon proberen. Die glanst en die beschermt zo lang, dat wil je niet weten. BP Wel, lokaal de beste.
Ja, dames en heren, nogmaals 9 genomineerden. En al die genomineerden, dames en heren, zijn de afgelopen weken beoordeeld door een vakkundige jury van 5 mensen. En die jury die bestaat uit de voorzitter, onze burgemeester Hans Gielissen. Verder zijn dat Wilma Manders, Jan Thomassen, Antoine Wintels en Harry Klevis. En die laatste, die zit hier aan tafel. Welkom Harry. Harry, voor het hoeveelste jaar ben jij nu jurylid? Voor 10 jaar. Dus ik ben de nester van de club. Gaat het niet vervelen? Nou, het is wel mijn laatste jaar. Dus we hebben maar de afspraak opgemaakt. Nee. Gelukkig. 9 genomineerden, dat betekent ook 9 verschillende bedrijven. Hoe jureren jullie die? Hoe beoordelen jullie die bedrijven? Is dat geen appels met peren vergelijken? Nou, nee, dat proberen we zo objectief mogelijk te doen. Wij krijgen allemaal, alle juryleden, krijgen de presentaties van de bedrijven. En er wordt vooraf bepaald wie waar naartoe gaat. En we zorgen er altijd voor dat we niet naar bedrijven gaan die we kennen in die zin waar we persoonlijke contacten mee hebben. Omdat we het zo objectief mogelijk willen doen. En dan maken we een keuze en dan afhankelijk van ook de beschikbare tijd. Er zijn mensen die wat meer tijd hebben dan de anderen. Bezoek je 3, 4 bedrijven. Dat is de eerste stap. En tijdens zo'n bezoek dan van 1,5 uur praat je met de mensen natuurlijk. Je kijkt naar hun presentatie enzovoort. Je bekijkt het bedrijf als daar wat te zien is, want dat is natuurlijk heel erg afhankelijk. En we hebben ook een vragenlijst, gestandaardiseerde vragenlijst. Vooral ook om die objectiviteit te betrachten. En ook het thema nog eens een keer stevig te belichten. Want onderscheidend vermogen is natuurlijk dat is niet alleen maar de ondernemer zelf, maar dat moet ook terugkomen in het bedrijf zelf en in de bedrijfsvoering, maar ook in de producten mogelijk. Dus dat kan heel breed zijn. En die vragenlijst die vullen de ondernemers vooraf in voordat jullie op bezoek gaan? Ze krijgen de vragen, maar wij verdiepen die. Dus de meeste bedrijven zorgen ook voor in hun presentatie dat die elementen terugkomen. Maar goed, je wilt natuurlijk daar nog wat dingen aan toevoegen en je wilt ook checken of datgene wat er gezegd wordt, dat het niet alleen een mooi verhaal is, maar dat dat ook bewaarheid wordt. Jullie willen dat gewoon natuurlijk zien. Ja, dat is onze toegevoegde waarde daarin ook. Waaruit bestaat het jurytraject nog meer, behalve het bezoek aan het bedrijf? Nou, en vervolgens wat we dan doen is dan degene die, we gaan altijd met z'n tweeën en de coördinator van de bezoeken. Dus met z'n drieën, maar één van de juryleden die maakt dan een tussenrapport. Nogmaals, ook weer opgebouwd uit de elementen die uit de vragenlijst komen. Dat komt ter beschikking aan alle andere juryleden. Dus dat is eigenlijk de eerste fase. En dan komt er een terugkomdag, waarin we nadrukkelijk nog eens een keer onderling als juryleden met elkaar praten van nou, wat vinden we nog dat we wat extra moeten belichten om een totaal beeld te krijgen. Nou ja, degene die bezocht heeft en het rapport heeft gemaakt, die legt dat ook nog een keer toe voordat het bedrijf weer binnenkomt. Maar dat is een relatief kort proces. Want zij komen dan ook nog die dag bij jullie op bezoek? Ja, ze komen nog een keer. Nog een keer 1,5 uur? Of, nee, een half uurtje max, 25 minuten om heel precies te zijn, want dat is een heel strak gepland. Want je wilt ook mensen allemaal dezelfde kans geven, ook in tijd. Dus we hebben dat door de jaren heen heel strak gemaakt, maar ook om het planbaar te houden. En mensen zijn bedrijven die komen en die gaan ook weer terug. Dus, en als die terugkomdag is geweest, zoals we dan maken we echt onze mind op diezelfde dag. En dan komt ook, bepalen wij wat de winnaar is. Ja. En dan is het nog wachten tot 8 januari in dit geval. En dan gaan jullie dat bekendmaken. Ja, precies. Is het ook altijd het grootste bedrijf dat wint? Nee. Dat was je heel goed door de jaren heen. Ik heb 10 jaar, ik heb 40 bedrijven bezocht in die periode. En zo'n 80, 90, ik weet niet precies, gejureerd in totaal. En de grootte is niet het is de ondernemersprijs. Dus we kijken vooral naar de ondernemer. Ja. En er zijn grote bedrijven die hebben gewonnen, maar er zijn ook hele kleine bedrijven, maar wel hele bijzondere bedrijven. Die Laatste vraag, want je gaat stoppen als jurylid, dus dat kan denk ik nu wel. Welk tip of advies heb jij voor ondernemers die in de toekomst nog genomineerd gaan worden en dus ook beoordeeld door de jury? Welk tip of advies geef je die mensen mee? Nou, gewoon heel goed ondernemen en succesvol zijn en een voorbeeld zijn voor de andere ondernemers. Ik denk dat je het dan wel gaat redden. Nou, dankjewel. Ja, dames en heren, en dan gaan wij weer over naar de volgende filmpjes. En u ziet zo meteen
Jaco en Bianca Gerritsen van Wagyu Farm. En tot slot kijken we naar Xander en Karen Hendricks van Cadeautjes van Moeder Aarde. Wij zijn Wagyu Farm, een boerderij in de Peel en wij vermarkten Wagyu runderen. Japanse runderen en die vermarkten wij rechtstreeks naar horeca, groothandel en consument. Mensen kunnen hier op het bedrijf komen en het vlees in de winkel kopen. Ze zien de dieren, weten waar het vandaan komt en dat geldt hetzelfde voor onze restauranthouders. We hebben een heel direct contact. Mensen weten dat ze bij ons voor een hogere kwaliteit komen. En die hogere kwaliteit garandeert de mogelijkheid voor de restauranthouder om zich te onderscheiden. Net zo goed als dat wij ons kunnen onderscheiden met onze dieren, door zelf de dieren te hebben, door niet alleen een groothandelsfunctie te hebben, maar ook zelf de dieren te hebben, te vermarkten, de kwaliteit te kunnen sturen, kan een horeca-ondernemer zich ook onderscheiden door dit vlees op de kaart te zetten en te kiezen voor een duidelijk betere kwaliteit dan wat verder in de markt te verkrijgen is. Ik ben Bianca van de Wagyu Farm. Ik ben het gezicht in de winkel, dus ik verkoop hier het vlees. En daarbij geef ik rondleidingen en excursies vanuit onze zaal hierboven. Bij Cadeautjes van Moeder Aarde kunt u terecht voor een bijzonder cadeautje die een link heeft met Moeder Aarde en spiritualiteit. Mineralen, groot en klein, fossielen, handgemaakte boeddha's uit Bali, beschermengelen en elfjes, 40 soorten hemwierook, zelfgemaakte geurwas, fairtrade cadeautjes, exclusieve sieraden, onze spirituele bibliotheek, de leestuin van Moeder Aarde, een unieke ruimte met fluoriserende mineralen, kunstobjecten, creatieve workshops, feel-goods acties hier in het dorp, klankschaal en meditatieavonden en onze zeer klantvriendelijke houding zijn stuk voor stuk onderscheidend te noemen voor Venray en omstreken. Bent u op zoek naar een cadeautje met een speciale gedachte of wilt u even lekker onthaasten, ontspannen of juist iets creatiefs doen? Dan bent u bij ons in de Poststraat 1 aan het juiste adres. Want Cadeautjes van Moeder Aarde zijn cadeautjes van bijzondere waarde. Ja, dames en heren, en na al deze informatie over de Venrayse ondernemersprijzen hebben wij ook uiteraard in deze uitzending weer enorme honger gekregen. En dat betekent dat we gaan overschakelen naar de keuken om te kijken wat chefkok Hans dit keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Rob, vandaag heb ik voor jullie gemaakt een lekker voorgerechtje voor met kerstdagen. En dan heb ik gemaakt verse coquilles met huisgerookte zalm, mosterdillendressing en currysaus. En daarbij serveren we zoete aardappelpuree. Ik wens jullie smakelijk eten. Ja, dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze speciale thema-uitzending rondom de Venrayse ondernemersprijs. Wilt u zelf nou ook eens de hoofdrol spelen hier aan deze tafel? Neem dan contact op met Pelemaas TV. Dank u wel voor het kijken en tot een volgende keer. Tot ziens.